Sloop van Ouderijncentrum naar Ilosteens in Driels uitstelt. We hebben vreselijk in spanning zitten, alle keer wat in de mineur. En we hebben nooit praten als verdriet en ellende en nu ben we echt blij. En motorclub Hells Angels verbeen terug jochter. Goejoen, dit is Kijk op Friesland. De 40 bewoners van Ouderijncentrum naar Ilosteens in Driels hoe gefrist net te verhuizen. Eigenaar Elkien had besloten om het complex net voor 2022 te slopen. Bewoners van Driels vierden begin deze maand een actie in de vorm van een Drielster kring om naar Ilosteens heen. Om zo te Jan dat ze de bewoners en het Ouderijntehuis net kwijt willen. Het lijkt erop dat de actie geholpen heeft, want huisbaas Elkien heeft nou besloten om het complex in alle gevallen nog 3 jaar staan te laten. De bewoners zijn het gewies met dit bericht. We hebben vreselijk in spanning zitten, alle keer wat in de mineur. En we hebben nooit praten als verdriet en ellende en nu ben we echt blij. En dan zullen we wel weer hoe de tank komt. Ben je op mijn blij dat je net hoort te verhuizen? Nee, heerlijk. Heel blij gevoel. En bij alle keer. Het besluit om voor eerst net te slopen betjut dat er tijd is om alternatieve plannen te ontwikkelen. Maar het belangrijkste is dat de Ouderijn van Ilosteens net hoeft te verhuizen. Als ze hier blijven wonen kunnen ze makkelijk de 102 halen, want het is goede grond hier. Mensen zijn gelukkig, ze accorderen hier goed, de sociale cohesie is goed. Dan mag je niet aan tornen. Hier laten wonen en bouw je plannen daar maar omheen. 2022 zou heel veel vlot, is dat ik net? Maar daar kan ik nog net doorheen zetten. Want ze is zwaar genoeg de dag van morgen. Wie er eerst opschoor over de uitzet van dioxine, nou giet het over een heel orenstof bij de REC. De afgelopen in Haast jiet nevens de Raad van State te volle zoutzoer uit en had hij maar de vergunning uitreden. Tjen de uitzet van zoutzoer hier de stichting Afval over Nee bezwier maken. Er wie een soort discussie over de waarden van het zoutzoer. De zaak bij de Raad van State wie een beroep van de stichting Afval over Nee in de provincie Friesland. Jarenlang in de nevens de Raad van State metten op waarden die het eens net goed wien. Het toch liek het als de REC minder zoutzoer uit als eens het geval wie. Nevens de Raad van State moet de provincie nou wel handhaven op de vergunning voor de afvaloven. Ze zitten het komende hemelveert weekend weer als paddenstoel nu te groen. De festivals. Er moet een soort regelen worden. Hielendal in een plak als het Jereveen, maar 2 verschillende festivals. Zaken elke keer het Oranjewoud Festival. Een soort omtikken van klassieke muziek. Tegelijk zit er op het parkeerplak van het Abel Enstra Stadion de komende dagen het Heaven Open Air Festival. Maar een heel andere muzieksmaak. We hebben house music, dance inderdaad, EDM, guilty pleasures, hip-hop, R&B en hardstyle natuurlijk. Bij Heaven Open Air verwachten ze zo'n 6.000 bezoekers de komende 2 dagen. In de bosken bij Oranjewoud ben dat er een alle dagen meer, maar dat festival wordt dan ik 4 dagen. En een festival in een natuurgebied, dat zorgt voor bijzondere uitdagingen. De uitdaging hier binnen om het terrein mooi te houden. We hebben al een week 1 keer een nacht dat het flink reinde. Dus we hebben rijplaten lezen. Ja, iedereen, ik ben streng. Iedereen moet op de rijplaten blowen, want ik wil dat het terrein mooi bloot voor het publiek. De rugbank in Utrecht had de Hells Angels in ons land verbeen. Het is voor het eerst dat de motorclub in een land als volslijne club verbeen wordt. Nevens de rugbank is er sprake van een geweldscultuur binnen de club die het rugsticht in gevaar brengt. De Hells Angels hebben een Saniem chapter in Friesland. In Haas zit de afdeling Noordcoast van de motorclub. Daar die de politie de organiseerde verschillende keren een inval in het clubhuis. Nee, de uitspraak van de rechter bekend worden is het logo van de Hells Angels van het clubhuis in Haashelle. De motorclub kan nog in beroep zien, de uitspraak. We zijn daar aan een van de belangrijke zaken de komende dagen voor de verschillende evenementen. Het waar. Of dat een beetje mooi wordt, daar nou Piet Paulusma. Joen eerst nog zinnen, vannacht ruin en lichte ruin, tol begraden. Zuid-zuidwestenwind, krachtig, niet stiert, niet krijgt zon. Morgen hoe daait. Eerst nog even ruin of lichte ruin. In de middag droge waar, kunnen we er nog even op uit. 18, 19 graden, een zuidwestenwind, krachtig, betieden hut in het kustgebied. Letter bekomt er wie wat. En dit weer Kijk op Friesland. Ik wens je nog een heel noffelijke joen.